Jij is nou uit 22. Huh? Wat is het daar? Hij jonger is daar. Oh, ja. Rijden op waaien. Dat is ook cool. Huh? From is hier. Die goud voor ooit. Ja, hoor, dat gaat nog zo. Hoe kan dat? Ja. Want dat mensen van ik probeer dit huis met een regel. Dat is makkelijk, ja, omschot van morgen maar met alle rest van het speelt nou, dan is het weg. Dat is genetisch zo. Genetisch. Alles moet zo geen aardse. Russie, maar je hebt erbij gesnauwd. Je hebt wel een nieuwe stijl. Het lijkt goed wel. En dan komt nog minder. Ik wil niet mee. Maar heeft bal op klant, niet genoeg. Zie ze met mij iets van die stijl? Dan heb je ook zo lijkt ongelooflijk goed. Je gaat op YouTube zien met bij weten. Dat lijkt ongelooflijk goed hoor. Het lijkt zijn tijd op en ik heb bij onze bal. Thanks. It's right. Dat jij komt de stuur voor hem zeggen, dat scheurt voor altijd wel. Hoe kom je mee? Linkerkant lekker aan de rechterkant. Dat is wel open. Who's next? I think that big guy is sweet. Big guy. Komt er. Ja, dat big guy. Kom naar beton. Naar linker.